De digitale camera is voen bij werkzaamheden aan een grijft in de dierentuin. Een meewerker hier toevallig zien hoe het tastel in de jestvakantie van de scoort van een bezieker aanglierde en in het wetter bedaren. Het tastel was dus vol en beschouwen. De camera zag er ook niet meer uit, er was allemaal modder eromheen. Maar we hebben hem op de kachel gelegd, te drogen een paar dagen. En toen hebben we hem losgehaald en het SD-kaartje die leek nog aardig goed. De computer, het SD-kaartje erin en toen bleek dat de bestanden nog bruikbaar waren. Op het geheugenkaartje staan er 400 zomerfoto's, waaronder een soort vakantiefoto's, foto's van een jidje en foto's van apen. Naam op de dag dat de camera in het wetter van de apenheul bedarren. Benam deze foto van een jidje staat zo grif in je bekend vak komen. De taart met de 9 erop, van het zoontje waarschijnlijk, die 9 jaar geworden. Volgens mij, als ik goed kijk, zie ik ook een Fries vlaggetje. Dat zou een aanwijzing kunnen zijn. Ja, inderdaad, ja, nu die zegt scherp gezien, ja, de Fries vlaggetje. Ja, dus het zou best wel ergens uit Friesland kunnen komen, die mensen.